Nice! We hebben gewoon olie, we hebben diamonds. Hoe beter kan je gewoon je tweede aflevering beginnen? Hey kijkers, Michael Sturms. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe DDT modpack. Ik ben vandaag niet alleen, maar vandaag samen met Yannick. Oftewel de modpackmeester van TechKit. Zou ik je zo... zo noemen? Nou, Yannick. Oh shit, ja, hoi, ja. Waarom zeg je niks? Ja, weet ik niet, met Mike deed raar. Padlaat besef, oké. Okay. Ik zat echt van, oké, awkward. Nee, ik wou gewoon even kijken wat er gebeurde, hè. Ja, zou ik ook zeggen nu. Stiekem kwam je vriendin binnen, hè? Ja. Oh ja. Betrapt. Hé, wat staat daar voor gek beest? Beest? Oh, dat ding. Ik heb geen idee, man. Hij heeft een rugzak. Ja, is dat een... What the fuck is dat? Hij rent er vandoor. Ja, ik gewoon afmaken, man. Maakt me geen reet uit of hij friendly is. Ik denk niet dat hij blij is. Zou ik hem voor je killen? Ja, kijk hier, geef gewoon een ei, man. Een ei? Ja, man. Ja, maar dat is een kip die netjes van jou voorbij komt. Maar in ieder geval, ik ben hier met de oude TDT modpackmeester. Of althans, een van de modpackmeesters van heel Nederland, laten we je even zo noemen. Want je hebt echt ziek veel... kijk hoeveel modpack je met me hebt gespeeld. Ja, dat klopt. We hebben alleen een paar probleempjes. En daarom mag je direct meedoen. Leuk, hè? Ja? We moeten eten juist verzamelen. Dus doe geen gekke dingen. Ja, oké. Okay. Maar het was maar één ei, man. Je kunt toch niet eten. Nou ja, maar ja, we moeten wel eten gaan zoeken. Want als zonder eten kunnen we niks. Dus heb jij een plan van aanpak wat we gaan doen? Hebben jullie al veel dingen verzameld? Dingen, zoals? Natuurlijk handig om wat oors te hebben, iron en zo. Nee, je mag alvast gaan minen. Als jij nou een mine begint, ga ik op zoek naar voedsel. Ja, ik moet eerst even wat tools gaan maken natuurlijk. Ik kom weer binnen, ik ben gewoon helemaal blut. Ja. Oeh, kijk, hier heb ik een heleboel koeien. Laat ik die gewoon killen. Dan hebben we in ieder geval iets tijdelijk. Kijk, als jij dan zo wat... leuk hè, dat 1.8 PvP, jongen. Je kan zoveel meer daarmee. Ja. Als jij dan wat steen voor me hakt, dan kan je gelijk een goede pickaxe maken. Ik heb steen hier. Maar ik ben waar ben je ooit heen gegaan, man? Ik ben helemaal naar de andere kant gegaan, wat ik zei. Ja, helemaal de andere kant. Volgens mij zit er wel steen in de cobblestone, zit in de dinges. Ja, één hele cobblestone. Nee, meer. Ik heb toch veel meer cobblestone? Oh, ik heb zie maar één, man. In die kist? Ja. Oh, dat ik er meer in had gedaan. Dan moet je even een houten dingetje maken. Ja, natuurlijk dat wel. Ik ben even nu eten voor ons aan het verzamelen. Voor jou en voor mij en voor de rest. Anders hebben we helemaal niks. We moeten even een goed voedsel ding hebben. Heb jij een idee voor wat voor voedsel het beste kan verzamelen? Ja, ik denk dat we eerst gewoon even een hok kunnen maken voor het dier of zo. Als ze die in de buurt hebben. Dus je wil wel dieren gaan verzamelen? Ja, op zich. Zou ik je wat leuk nieuws vertellen? We kunnen ook al brood fixen. Nou, leuk nieuws. Nou, Kevin had dus al een rubber zeppelin. Oh, dat is wel nice. Ja, dat scheelt heel wat werk, man. Daar zijn de meeste mensen die beginnen met zo'n modpack. Die zijn altijd heel blij als iemand een rubber zeppelin heeft. Maar die zijn altijd heel moeilijk te krijgen. Yep. En rubber ben je in early game heel veel nodig. Later wat minder, toch? Altijd nog wel wat. Ja, maar klopt. Ja, vroeger konden we gewoon die condenser gebruiken. Oneindig dingen maken. Maar ja, dat is er nu niet meer bij, natuurlijk. Vroeger gooide alles wat we nodig hebben, zet je in de rechte slot of zo, wat was het? En dan ging het allemaal automatisch. Bizar. Maar nu moeten we er hard voor werken, man. Ja, heel hard werken. Jongen. Nou, kom maar terug. Ik heb totaal 15 stukken vlees die we kunnen bakken. Ik denk dat voorlopig wel genoeg is, toch? Ja, vast wel. Maar ik zie hier op de minimap allemaal kippen daarbovenin en rechts. En koeien. Ook daar nog. Kun jij die ook zien? Nee, ik kom nu terug naar jou. Dus ik ben nu even naar jou weer aan het lopen. Een mooie minimap is dat geworden, hè? Ja, dat is fucking ziek. Ja, vond ik ook. Kun je echt ziek gedetailleerd alles op vinden? Ja, we kunnen al die koeien gaan ik heb vangen. Nu al heel veel spullen, hoor. Dus laten we eerst wat gaan minen, denk ik. Hoppa. Vuur aan. Huppatee. Gas erop. Eten. Ik heb ook al een sticky reason. Oh, nice. Mogen we ook al blij mee zijn. Kan je nog een kobbel erin gooien? Ik heb het net allemaal opgemaakt. Nou, ik heb nog 10. Nice. Ik hak nog wel wat bij. Nee, ook een hier, kijk, ik heb dit ervan gemaakt per ongeluk hier. Zo. Oh, nice. Hele mooie slabs. Altijd al willen hebben. Voor onze basis natuurlijk. Zo. Ja, tuurlijk. Helemaal met je mee eens. Zo mooi eromheen. We gaan nou hakken, joh. We gaan nou niet modepopjes. Ik ga de mijn in. Waar is de mijn? Hier achter mij, toch? Oh, shit. Ja, toch achter ons zo. Ja, ik zie hem, ja. Nice. Oké, hoppa, deze erin. Deze neem ik mee. Nice. Dus waar gaan we eerst naar op zoek? Is het tin en koper of is het iron? Gewoon alles pakken wat we kunnen vinden, denk ik. Maar we moeten toch een smelter hier hebben, willen we dat gaan smelten? Ja, oké, dat klopt. Maar ja, daar heb je wel iron nodig, tin, zilver.
Uh-oh. Nee, niet zilver trouwens. Uh-oh. Maar ja, ik bedoel, als je wat goeds tegenkomt, kun je gewoon alles pakken, toch? Ja, oké, dat is waar. Geef ik je een punt in. Vooruit. Omdat je het zo aardig zegt, weet je wel. Ah ja, ik wil wat torches maken. Heb jij kool? Ik heb wel sticks. Ik heb 3 kool. Geef maar. Oh, ik geef jou sticks hier, alsjeblieft. Je hebt sticks. Pa, daar gaan we weer. Boom. Een lampie. Heel mooi. Het is altijd als je een modpack gaat beginnen, dan moet je altijd eerst op zoek gaan naar spullen, hè. Het is altijd lastig. Ja, kijk, daarom vond ik Tekkit zo leuk. Toen was je heel snel Je bent gewoon een makkelijke speler, hè. Je wil gewoon zo'n automatische machine neerzetten en klaar is Jannik. Ja, oké, maar kom op. Je had daar items en dan moet je echt gewoon no life voor spelen. Anders dan kan je ze nog krijgen. Dat is waar. Maar ja, dus alles ging ook maken, wel makkelijker, hè. Oeh, zou ik je wat leuks vertellen? Ja? We hebben een speciale achtbaan mod hierin. Oeh. Denk jij wat ik denk? Ga achtbaan bouwen? Goeie oude tijden herleven. Wel beter en groter dan de vorige. Ja, dat is waar. Lampje, Jannik. Lampje. Sorry. Ik wil trouwens jullie even massaal... Oh, ik heb ook... Ja, we hebben een tunnel. Oh ja, dat is de jackpot. Oh, pas op. Ik wou net zeggen. Die onder jou, als je die weghakt, ga je vallen. Ja, dus wacht dan... even. Ik ga even naar de zijkant. Wacht. Ik doe gewoon zo. Wacht. Kijk of... Wat zit daar nou? Ja, dat is een spin. Dit was niet handig van mij. Ah, hier, kijk. Hier kunnen we naar beneden misschien. Wat is dat licht? Fire infused stone. Oh shit, die zit er ook in. Weg. Oh, Jannik! Creeper! Oh. Ik heb hem weggeslagen. Oh, ik schrok mijn pleuris, man. Oeh. Wat is dat? Ja, dat zat een creeper. Ik maak geen grap. Die loopt daar man. Gewoon. Jannik, lampie. Het is echt donker hier, man. Uranium ook meteen gevonden. Ik zie alles echt goed, man. Hey, iron. Oh, yeah. Kom maar. Oh, ja, één stuk die maar. Uranium, één stukje, hoor. Oh, één stukje. Ik wou trouwens jullie even allemaal mezelf bedanken voor de awesome support op de vorige episode. Echt ziek veel reacties. En ook gewoon ziek veel likes. Dat is echt super tof van jullie. Ik ga even hier langs, Jannik. We moeten toch even iets... Mogen koper ook niet meer hakken met een normale... Nee, moet je... Oh, shit. Leef je nog? Ja. Oh, ik heb iron gevonden. Wat een toeval. Hier. Nice. Hop. Trouwens, ik ben eigenlijk best wel jaloers op die hoed die je daar hebt. Ik wil wel weten waar jij zo'n hoed vandaan hebt gehaald, man. Even kijken, hoor. Ik wil ook wel zo'n hoed hebben. Wil je deze hoed hebben? Zal ik eens kijken of ik hem aan jou kan geven? Mooi hoedje, man. Remove hat, random hat, favorite hat, categories. Ik kan niet ruilen, deze. Hoe kun je in een hoed komen? Hoe kan ik een hoed krijgen? Oh, ik kan ruilen. Wacht, ik kan op de H klikken van hoed. Ruil met mij. Oh, ik heb helemaal geen hoed, man. Ik kan met je ruilen. Your hat. Dan moet ik hem eerst uitdoen. Pas op. Ik help je eerst. Zo, oké. Als je toch graag een hoed wil, moet ik eerst mijn hoed... remove hat. Oh, dat is best wel grappig dat je dat even kijken. Ruilen, ha, dan mag jij mijn hoed, ja? Er komt nog een beest staan. Wacht even. Klopt, weg. Waar... Mijn hoeden. Ik kan mijn hoedjes niet zien. Ik zou even kijken hier. Het wordt een beetje druk, man. Wat is dit raar? Ik kan mijn hoedje niet ruilen. Veel. Je wilt toch een hoedje hebben? Ooit zal ik een hoedje vinden. Oké, laat me even kijken of ik dit hoedje kan ruilen nu. Oh, weer een creeper. Oké, dan. Nu is mijn hoed af, toch? Ja. Oké, hoed, treed. Jannik. Ja, ik kan ruilen. Oh, hier, krijg jij dit. Oh, ja, man. Dit is wel een goede cobblestone, hoor. Oh. Nou, doe je H en dan klik je op die hoed. Show hem. Het werkt gewoon. Zet hem op. Je hebt hem niet op. Ik heb hem op. Ik zie je hoed niet. Huh? Nou, dan ben je gewoon lekker weer alleen met je hoed. Hier, kijk, ik heb hem op. Oh ja. Je hebt echt een mooi hoed, jongen. Van wie heb je die gekregen? Ah, weet ik niet. Van een gulle gever. Wat een schitterende hoed heb jij. Oh, Jannik, hier is nog veel meer iron. Waar ben je heen gegaan? Ja, hier, naar boven. Hier. Oh, ik ben helemaal naar beneden. Oh, ja, pas af. Oh, hierboven is ook nog iron. Hoe kan je dit niet eens zien, hier? Hey, ik zag het wel, maar ik ging er nog niet voor. Oké, we kunnen iron smeden als we willen. Dat is wel mooi. Oh, god. Hey, wat zijn dit voor deze? Die zien er niet zo goed uit, man. We moeten daarheen. Die zien er een beetje... Kom. We gaan hier langs. Doei. Misschien moeten we terugkomen met wat betere gear. Jouw hoed, jongen. Hop. Oké, maar misschien moeten we even wat eieren gaan smelten. Ik heb maar wel wat eieren. Dit is toch ook gewoon die handschoen van SpongeBob of zo? Dat handschoenpark ding, man. Oh ja, dat lijkt je. Maar die smile is gewoon eng, jongen. Kijk hoe die aankijkt. Is het nou donker? Oeh, we moeten slapen. Oeh, ja, we moeten oppassen dat er geen creeper... Oh, er staat hier een creeper voor de deur. Hoor. Betrapt. Ga jij eens weg. Oeh, ik ben bijna dood. Kom, we gaan in ons... Oh, nee. Oh, pas op. Oh, dit is een furious zombie. Kijk hoe groot hij wordt. Holy friet, hij was vet klein. Pas op. Sla hem dan niet naar mij toe. Ik heb anderhalf hartje. Ik ben bijna dood. Hier, ik fix het wel, man. Ja, maar waarom kijkt hij mij dan nog aan? Weet ik niet. Ik heb het gefixt, man.
En er komt er nog één aan, maar... Ga slapen dan. Ik ga slapen. Als ik slaap, ja, is het... Als eentje me slaapt, dan is het goed, toch? Ja, ik ga ook slapen, man. Yo, alsjeblieft, alsjeblieft, ik heb het gefixt. Hier, ze staan in de brand. Kill ze nu. Pak ze aan. Hé, het zijn mensen... Kijk hoe groot ze weer worden. Ga weg. Nee, ik ben dood. Oh. Oh, pas op. Pak je spullen. Laat ze gewoon doodbranden. Deze is bijna dood. Ja, pak zijn hersenen. Er ligt zo'n grafsteen, man. Ik moet mijn grafsteen openbreken. Pak zijn hersenen. Ik heb zijn hersenen. Hier, Jannik. Je hersenen, man. Ja, hier. Lekker eten. Heerlijk. Hij is toch bijna dood, of niet? Zeven van de 45 haartjes. 3, 2, 1, hij is bijna dood. Yeah, nice. Intensief actie is dit, zeg. Dan hebben we nog een kist nodig. Dat zou misschien wel van pas kunnen komen, ja. Nou, ik ga wel wat hout pakken, want Zou ik wat rubberboompjes anders even plaatsen hier? Ja, is goed. Die moeten we toch wel op den duur straks wat uittappen. Zo lekker kapot. Maar het is best wel een raar landschap hier, man. Vind je het niet mooi? Nee. Oh, nou, ik vond het wel zo'n mooie open plek waar je veel kant uit kan. Ja, ik bedoel, als we er wat een mooi gazonnetje bij zetten, weet je, dan... Ja, doe maar weer. Ja, eigenlijk moeten we een huisje gaan maken. Maar ik dacht van, ja, misschien moet Giel dat maar een keer gaan doen. Oh ja, dat is een goeie. Hier. Dan maken wij gewoon een machine. Ik heb voor jou een cadeautje. Waar ben je? Cadeautje? Hier. Ik ben hier. Oh, kan je eigenlijk op de minimap ook gewoon zien. Hier, hop, daar alsjeblieft. Dank, dat is mooi. Hop, waarom heb je nou even om het hele ding een halve slaphuur gebouwd? Dan? Nou, dat is om ons gebied af te bouwen. Ja, is voor de veiligheid zeker. Ja, precies. Er zijn veiligheidsvoorschriften waar we aan moeten voldoen. Anders dan komt de belastingdienst aan de deur. Misschien moet je er een halve laag bovenop zetten. Eerst een blokje tussen, dan zo'n randje er weer over. Hé, hey, dat is best wel een goed idee. Nee, doe dat nou maar niet. Wow, kijk die boom daar. Wat? Daar. Ik zie welke boom? Daar, die hoge. Die zie ik niet. Ik zie alleen maar mist. Oh, misschien moet je je render settings wat hoger zetten, dan zie je wat meer. Ja, ik zet hem wel even op max. Oh ja, hey, kijk, dat is cool. Dat is een vette boom, hè? Als we daar nou gewoon een boom met in bouwen of zo. Hey, eigenlijk zouden we dat nog kunnen doen ook. Dat is best wel cool. Ik bedoel, zo'n grote boom is het niet. Maar hoe zou je... Oh, wacht, kijk eens wat ik heb. Hier ben je ook wel blij mee. Komt-ie. Hier, pak hem, snel. 3, 2, 1, alsjeblieft. Oh, bedankt. Pak hem nou. Ja, wacht even, ik ben aan het craften, man. Pop. Rustig. Alsjeblieft. Ja, oké, nu kisten. Kunnen we dus weer meer in de actie komen. Jannik, zijn handige slaps hier overal. Ja, is toch mooi? Heel handig, maar niet heus. Even kijken. Nou, kijk, ik haal ze straks wel weg. Oh ja, kijk. Nu kunnen we dus dingen hakken die wel belangrijk zijn. Even kijken. Ja, ook die uranium en zo. Even kijken. Koper. Hoppatee. Wat is dit dan? Appetite. Koper. Ja. Maar koper moeten we een smelter hier weer voor hebben. Ja, klopt. Pak gewoon alles hoor, wat ik hier vind. Oké, dus voorlopig moeten we maar even met iron doen. Diamond zoeken zo snel mogelijk en dan kunnen we een heleboel. Ik help je wel met het hakken van dit. Op naar beneden. Op zoek naar de spannende dingen. Jullie hadden het erover om de video's tussen de 15 en 20 minuten te doen. Vond ik op zich best wel een goed idee. Wat vind jij ervan, Jannik? Ja, prima. Ja, goed voorstel was dat, hè? Kunnen we genoeg dingen doen? Oh, wat is daaronder? Oh ja, dat is zo'n orb-based ding. En die zijn best wel sterk, dus ik denk niet dat we daarmee moeten sollen, man. Oké, laten we dan even Vaarlijk. De andere kant op gaan. Waar was die uranium ook weer? Die heb ik al gehakt. Die heb ik al. Ja, oh, hier zit nog meer iron. Ja, pakket daar, hak ik hier al het koper wel weg. We hebben weer verschillende kopersoorten. Misschien moeten we een backpack zo snel mogelijk maken. Ah ja, die hebben we hier toch. Ik moet even kool hebben. Waarom is hier geen kool? Ja, ik heb nergens kool gezien, alleen op de begane grond. Ja, daar is wel kool, maar ik moet even een klein beetje kool. Dan kan ik even wat toortjes maken. Ik heb hier wat kool. En olie. Oh, wow! Dit ziet er goed uit, dit stuk hier. Je moet naar mij komen. Zie je me op de map? Nou, dat is echt heel moeilijk te zien. Ja. Zie je me gewoon? Ja, op de minimap. Ik zie je niet gewoon. Ik ben even kool aan het hakken. Weet je nog waar we die blazers-achtige dingen tegenkwamen? Ja. Daar ben ik heen gegaan. Daar naar boven en dan naar rechts. Daar zit echt ziek veel spul. Ik weet niet eens waar ik heen ben gelopen. Ik ben hier. Weet je nog het begin waar we vandaan kwamen? Ja, kom eraan. Even omhoog. Er zit een creeper daar. Ah, ja, oh, nice! Ik heb hem. Oh, kijk. Dat geluid van dat beest, man. Sorry. Hier omhoog, zo. Heb je torch? Jij hebt wel torches, hè? Ja. Oké. Wil je die torch... Ja, goed zo. Die hele grot oplicht hier. Kijk, moet je kijken hoeveel hier is. Ah, dat is wel nice. Kijk, die creeper heeft ook een hoed. Zijn er drie... Oh, als ze die hoed nou pakken. Kijk die hoed! Alleen dan moet hij niet ontploffen. Ik denk dat de hoed dan ontploft. Ik heb zijn hoed! Oh. Ik heb een nieuwe hoed. Kijk. Dan. Achter je, man. Als we nou gewoon...
Gewoon, dat is een van onze objectives. Gewoon alle hoeden in het spel verzamelen. Volgens mij zijn dat er echt te veel gewoon. Ja, maar ja, dat kan vast wel. We hebben zoveel mods, zijn zo lang bezig, dan komen we vast wel die hoeden tegen. Ja, dat is waar. Ik denk ook dat we echt wel leuke afleveringen hier allemaal kunnen gaan maken. We kunnen nog naar de maan, we kunnen een achtbaan maken. Jullie moeten eigenlijk in de reacties achterlaten wat we allemaal moeten doen. Ik denk dat dat nog veel leuker is. Hoppa, toortjes. Enige wat ik jammer vind is dat lava. Je nog geen F kan doen. Of geen second... kunnen we second wield? Weet ik eigenlijk niet. Nee. Nee, is 1.8. Oh nee, 1.7 nog. Oh, wacht even. Ja, we kunnen wel rugzakken. Oh, we kunnen wel al die ruimte dingetjes doen, maar niet de... Nou, helaas, pindakaas. Er zit hier zo'n hele lava dinges, man. Ook hierboven, dus pas op met waar je hakt. Oké. Okay. Oh, en heel veel creepers hier. Water infused ore. Oh, het loopt hier echt ziek ver door. Op zich hebben we geen... Zie je, dit is helemaal geen verkeerde plek. Nee, dat klopt. Het is misschien meer dan niet genoeg. De mooiste plek, maar het is niet de verkeerdste plek. Nee, maar dat we dat wel eens zijn met elkaar. Oh, er zijn echt super veel zombies hier, man. Hoeveel XP heb jij eigenlijk al? 5. Oh, ga je best wel hard. Ik zit op 9 momenteel. Ja, maar wat zeg jij nu dat we het beste eerst kunnen gaan doen? Ja, ik denk eerst gewoon de standaard dingen maken. De resources verzamelen, denk ik. Ja, en dan resources verwerken. Volgens mij zit hier ook nog een macerator in en zo. Moeten we geen stroomdingen inderdaad gaan maken en zo? Ja, dat soort dingen moeten we eerst hebben. Ja, dacht ik al. Anders kan je weer niet verder natuurlijk. Wow, er zit hier een of andere glimmende, vage ding. Nee, die van kleur verandert. Oeh, ik heb limestone. Zag wel fancy uit. Oh, ik heb nu Essence hier alweer 3 zombies, push. Jongen. Ik denk dat ik nu er al... zit hier een spanner of zo. Echt? Oh. Ja, er zijn zoveel zombies. Ik heb tin. Heb jij al tin gevonden? Ja, volgens mij wel. Ah, nice. Tin is altijd moeilijker, hè? Koper is makkelijker. Ik heb ook al wat emeralds gevonden. Oh, dat is lekker. En ja, maar ja, charged certus quartz ore. Oh, GG, goed bezig. Oh, ik zie het lava. Holy frieten. Oh, je loopt zo de iron voorbij, man. Ja, ik loop eigenlijk gewoon een beetje te verkennen nu. Ja, maar we moeten even voor de rest van het team moeten we ook even iron verzamelen, weet je wel. Ja, dat klopt. Eigenlijk moeten we dan ook gewoon gelijk even een setje armor pakken. Ja, iron? Nee, oké, dat klopt. Dat is niet zo sterk. Nee, precies. Dat zat ik ook. Ik dacht precies hetzelfde als jou, hoor. Oh, deze heeft een hoed. Die wil ik. Kom maar. Dit wordt gewoon de hoedenopdracht, meer dan. Dit is een stainless pot. Dit is gewoon een pan op mijn hoofd. Wat is dit? Oh jee. Hier is nog een zombie. Oké. Je kan 2 kanten op. Oh, ik ben hier een beetje dood aan het gaan. Dit gaat weg. Weer omhoog. Hoi. Oh, zo. Jongen, die hoed, kijk, jongen. Hij heeft een zwaard. Van die hoed schrik je een ongeluk. Ja, dat is onder kijk. Kijk eens wat daar zit. Hier, kijk eens boven. Kijk dan. Zou die kunnen killen? Nou, ik denk dat je dan doodgaat. Doe niet veel damage. Weet ik niet. Ik probeer het gewoon. Oh, ze gaan best wel makkelijk dood. Heb je iets spannends gekregen? Een blitzrot. Nice! Altijd beter dan niks. Oeh, ik dacht, doe maar even een lampje aan. Oh, kijk, we hebben in ieder geval wel genoeg brandstof. Dus daar hebben we echt wel genoeg even aan. We hebben echt genoeg brandstof. Oh! Jemen, dacht het man, even niet, vriend. Het is echt druk. Ja, dat zei ik toch? Zombies everywhere, monsters everywhere. Who let the monsters out? Hier, wat vind je van mijn komt nieuwe er weer hoed? Een, Jannik, komt er weer een. Oh. Met je paal op je hoofd. Oh, dat is zo'n grote knoepert. Jannik bakpaal. Je een creeper. Hey, jongen, je helm, die beschermt je wel, hoor, voor creepers. Hey, er zit er nog een. Wow, hier zit nog een creeper. Jannik, hier moeten we heen. Hier moeten we heen. Kunt direct naar beneden. Yo! Okay, let's go. Hey, lapis lazuli, man. De nuttigste oor die we kunnen gebruiken. Ja, maar hier zit obsidian, zie ik al. En welke levels? Oh, we zitten al op 18. Dan kunnen we straks ook gewoon diamonds vinden hier. Waar zitten we nu dan? Hier? Ja, jij zit op laag 12. Oh, kijk. Hop, eentje naar beneden en we zijn er al. Hey, dirt. Waarom ligt hier dirt? Weet ik niet. Ik ga wel 2 ernaast. Hey, redstone. Dat is handig. Diamonds! Nee, joh. Ja, joh, nee. Kijk. Oh. Ook nog zo'n grote. Dat is zo'n dikke. Daar krijg je vet veel uit. Kijk. Hey, ik wil niet boom! Oh, hoppatee, diamond achievements! Hey, volgens mij heb je gewoon X-ray gebruikt, hoor. Wat, hoe kan dat nou? Normaal doen we er 3 episodes over of zo. Ja, als het niet meer is. Oh, nice! We hebben gewoon 6 diamonds. Dat is echt veel, hoor, in een modpack, als je die waar vindt. Waar komen die beesten vandaan, man? Ja, geen idee. Ik heb echt geen idee. Heb je nog genoeg eten? Nee, maar ik heb ook geen plek meer in mijn inventory eigenlijk. Oh. Dat is niet handig. Je kan wel wat spul aan mij geven als je wil. Ja, is goed. Ik kan anders wel vanaf oh hier ja, een cave, Jannik! Nice! Oh, dat is mooi. Misschien vinden we daar ook nog wel wat diamonds. Even kijken. Heel veel redstone. Hey, goud. Dat kan ook gebruiken. Ja, dat precies. Dat was het volgende wat ik zeggen wou. Oh, nee, dit is een doodlopende cave. Een van die zombies heb ik een zombie head gekregen.
Oeh, nice. Hoeveel eieren wil je mee naar huis hebben totaal? Hoeveel heb jij dan? Ik heb... Oh, ik heb maar 21. Niet zoveel. Ik heb... Oh, ik heb iets meer. Ik heb ook maar 23, 24 of zo. Ook niet echt veel meer. Wel weer goud hier. Oh, nee, grapje. Ja, dat... Dit is Yellow Right Ore. Ah joh, we nemen alles mee. Alles wat we niet kennen, nemen we altijd mee. En dan achteraf denk je van, ah, hier was ik het dus voor nodig. Alleen wat we dan wel even moeten doen is goed kisten sorteren, anders wordt het weer één grote drama. Misschien moeten we een automatische sorteren gaan maken. Ja, het zou wel handig zijn als we dat gewoon gelijk doen. Dat je gewoon invult wat je nodig hebt en dat je gewoon alles krijgt. Is dit ook Yellow Right? Ja. Nou ja. Ik zal anders wel vanaf hier gewoon omhoog gaan hakken en dan... Oh, weer naar boven. Ja, dat is misschien een optie. Zul je gewoon dan is dit onze stripmine of zo. Even kijken, zou ik een trap omhoog maken zo? Gewoon? Ja, is goed als je wil. Maak gewoon rechte trap omhoog. Maak je gewoon wel even lampjes zetten, ja? Ja, is goed. Volgens mij zitten we op zich nog best wel... Zouden we dicht bij onze base zijn, denk je? Ja. Denk je? Ja, ik heb een death point op mijn mind. Oh. Oh, wat is het? Oh, Oli! Wat? Doe de bol dicht, Oli! We komen bij Oli uit, dat is nice! Dat is ziek nice! Deze kant uit misschien. Nee, je hebt wel goed uitgekozen hoor, om te wonen. Ja, het ziet er toch niet uit. Ja, heb jij nog genoeg pickaxe over van je pickaxe? Ik, ongeveer de helft. Ik heb ook nog allemaal steen pickaxe. Dus. Ik weet niet eens waar de olie begint. Jannik, heb je een lampie? Het is ik heb een lampie. Kom eraan. Aluminium heb ik al, aluminium oor. Even kijken, zit hier olie dan? Er moet hier ergens olie zitten. Ah, oh, mijn pickaxe is stuk. Hier wil je een stenen? Ja, dat is goed, beter. Kijk je zombie hoed. Hoofd. Ja, ik heb nu al de hele setup hoor. Oh, ik heb het olie gevonden, Jannik. Hier is het. Nice. Oh, zo GG. Pas op. Als je erin valt, ga je dood. Echt? Ga je hier dood? Ja. Als je olie valt, ga je dood. Dus moet je even oppassen. Dus daarom maak ik even een trappetje in. En zet ik even een blokje hier neer, zo. Dan weten we dat daar olie is. Oh, zo. Nice! Ik ben echt al bijna een keer in de olie gaan staan, joh. Ik ben al een keer in de olie gaan staan en toen ging ik dood. Oh, rip. Dus dat is echt niet chill. Nice! We hebben gewoon olie, we hebben diamonds. Hoe beter kan je gewoon je tweede aflevering beginnen? Nou, wij gaan naar boven hakken. Ik wil jullie allemaal hartstikke bedanken voor het kijken naar deze nieuwe TDT modpack. Vond je dit leuk? Druk alsjeblieft op het duimpje omhoog. We zijn weer een of andere god. Laten we de god naar voren lopen en dan gewoon weer naar boven gaan. Ja. Laat even massaal een dikke like achter. Mocht je net zoveel zin hebben in aflevering 3 als wij, laat even achter. In de reacties. Zeg tegen je mensen, tot de volgende keer natuurlijk. En ciao!